Dan gaat het nu gebeuren, dames en heren. Roem voor de hengst, eeuwige roem voor de hengst die hier kampioen gaat worden. Meeuwis, Alwin, Nane en Jurre in de catalogusvolgorde. Waar zijn de fans van Meeuwis? Waar zijn de fans van Alwin? Waar zijn de fans van Nane? En waar zijn de fans van Jurre? Nou, heel fijn dat u er bent. Kom maar. Nou, de jury heeft ze gezien in de rubrieken, dames en heren. Heeft ze de kampioenskeuring gezien bij de jonge en oudere hengsten. En ze mogen zich nog eenmaal laten zien. Het algemeen kampioenschap. 1 voor 1. Nu moet het gebeuren. Algemeen kampioenschap KFPS 2017. Hier is Meeuwis 438. Dit kampioenschap, tweede hengst, dames en heren, Alwin 469.
Derde hengst in dit kampioenschap. De entree gemaakt door Nane 492. De laatste. Ladies and gentlemen, dames en heren, Jurre 495. Gaan ze binnenhalen. We gaan de hengsten opstellen, dames en heren. Wie wordt er algemeen kampioen? Wie wordt er reservekampioen? Daar komen ze en we kunnen meteen opstellen. Meneer Van der Meulen, ga uw gang. Dames en heren, 4 tophengsten in dit algemeen kampioenschap. De 2 kampioenen, de 2 reservekampioenen. Wie wordt er algemeen kampioen? Wie wordt er reservekampioen? Het wordt aan Bouke de Boer. Ja, dames en heren, het moment supreme. Het belangrijkste moment van deze dag, denk ik. Wie zal er kampioen worden? Maar eerst wil ik nog de voorbrengers bedanken voor de prettige samenwerking. En de ringmeesters voor de goede aanvoer. En natuurlijk Bert ook bedankt voor het commentaar. Maar ja, dan gaan we naar het moment. Dat was natuurlijk, we hebben 4 hele mooie kampioenen. 2 kampioenen hebben we al gezien en 2 reservekampioenen. Dan ga je toch een beetje nu wel iets meer op details letten. Draf, stap, type. En beenwerk natuurlijk, is heel belangrijk, daar moet je het heel lang op doen. Dan denken wij dat we
eigenlijk wel een hele mooie jongenkampioen hebben. En dat is nummer 495. Gefeliciteerd. En we vonden eigenlijk vandaag dat de jeugd de toekomst heeft. Dus dan hebben we voor de jonge Hengst gekozen 492. Gefeliciteerd. Dames en heren, we are the champions. Kampioen, algeheel kampioen, Jurre 495. Reservekampioen, Nane 492. En we nemen afscheid van die twee andere tophengsten. Dames en heren, ze komen nog één keer voorbij. Meeuwis 438 en Alwin 469. Zij mogen de baan verlaten. Fokkers, eigenaren, kom erbij. Daar gaan Meeuwis en Alwin. Geweldig hengsten. Ze hebben het geweldig gedaan, dames en heren. Ja, en dan gaan we de kampioen en reservekampioen huldigen. De Sjerp in het algemeen kampioenschap gaat naar Jurre 495. Gefokt bij H. Dijnem in Schaart, Stal Chardon en H.J. Niemeyer uit Jorwit, de eigenaren. De Oranje Sjerp uitgereikt door Bert Wassenaar, voorzitter van het KFPS bij Jurre 495. Kampioen, jonge hengsten, algemeen dagkampioen. Hier is het moment, dames en heren, waar we die dagen naartoe hebben gewerkt. Fantastisch team van het KFPS heeft ervoor gezorgd dat de hengstenkeuring bijzonder goed in elkaar stak. De lintendames staan er weer fraai bij. Namens de provincie Friesland, loco-commissaris Van de Koning, Sander de Rauwe. Hulde van Sander de Rauwe aan de winnaars. Kampioen wint de zilveren AKW Dalma bokaal. We are the champions. It's Hellinga, directeur KFPS in ons midden. Marijke Nienke erbij, zie ik. Wat een momenten. We are the champions. Jurre 495. En reservekampioen Nane 492. Wat is dit mooi. Jurre, zoon van Maurits, 437. En een stermerrie van Jasper 366. Toch weer Jasper, dames en heren, terug te zien in dit algeheel kampioenschap. De King of the Stallion Show heb ik hem genoemd vanmorgen. Jasper zien we hier in de moederlijn terug bij deze kampioen. Hulde voor Nane, reservekampioen. Super gedaan. De jonge hengstal reservekampioen, nu ook in het algeheel dagkampioenschap, de nummer 2.
Nane, geboren bij T. Jongsma, Bornbergum, Germaarse Bauma, Aldeborn, eigenaar. Mensen, het waren 3 geweldige dagen hier op de hengstenkeuring van het KFPS. En de hele wereld heeft dankzij Omroep Friesland mee kunnen kijken. Gerrit de Boer, Henk Dijkstra, prachtig commentaar geleverd. En we gaan afsluiten zo dadelijk, terwijl de laatste handen geschud worden. Hebben we nog een plechtig moment voor de boeg. En de meesten van u staan al, maar ik wil u alle verzoeken nu te gaan staan. Aan de kampioen en reservekampioen eren en huldigen. We gaan luisteren naar de klanken van het volkslied, het Wilhelmus. Wat een beelden, wat een keuring, dames en heren. En noteer het, volgend jaar 11, 12 en 13 januari, dan hopen we hier weer te zijn, als er tenminste ruimte genoeg is. We hebben er een tribune bij gebouwd, maar ook die zat propvol vandaag. Hebben ze vannacht nog gebouwd, die tribune. Dus gisteren het podium voor de Frisian Proms. Dames en heren, volgend jaar, dan hoop ik er weer te zijn. En u ook, voor alweer een hengstenkeuring van het KFPS. We gaan nu afronden met de allerlaatste eerronde. De eerronde van de kampioen, de eerronde van de reservekampioen. Terwijl daar nog even over en weer emotie is, tranen in de ogen bij Fokkers-eigenaren. En dan gaan we nu aan de ringmeester Harm van der Meulen vragen om de laatste eerronde in te zetten. Wat was u het publiek, dames en heren? Komen we volgend jaar allemaal terug? De kampioen en de reservekampioen, die gaan nu nog een keer rond. Jurre 495 en Nane 492. We are the champions. Daar komen ze nog een keer. Met z'n allen. Die handen op elkaar. Champion, stand up, stand up, stand up. For the champions, for the champions, stand up. Kampioen Jurre 495. En de reservekampioen Nane 492. And when I fall down, I have to pick myself back up. And when I fall down, I have to pick myself back up. And when I fall down, I have to pick myself back up. And when I fall
En de mensen achter de kampioenen en de reservekampioen gaan richting de persconferentie in het WTC Hotel. Daar is de pers van harte uitgenodigd. Dames en heren, dit was het. Goeie reis. Terug naar huis. 11, 12, 13 januari. Ik heb het net al gezegd. Niet vergeten, in 2018. Dan zien we elkaar hopelijk weer terug. Goeie reis naar huis. Ladies and gentlemen, thank you all for being here. See you the next year. En ja, pas goed op jezelf zou ik zeggen. Dames en heren, tot ziens!